Er wordt meegekeken in je GFT-bak en een grote politieactie in de lucht en op het water deze week. Maar we beginnen uiteraard bij de gemeenteraadsverkiezingen. Straks de uitslagen, maar eerst de verkiezingsdag zelf. Want woensdag waren in heel Zeeland in onder meer kerken, sportzalen, scholen en dorpshuizen talloze vrijwilligers in touw om het stemmen in goede banen te leiden. In de HZ in Vlissingen werd een zogeheten mobiel stembureau ingericht. Dat reist rond en komt vandaag op 6 verschillende plaatsen. Toegankelijkheid is natuurlijk een hot item. Wij willen echt dat mensen die ook slechte been zijn of moeite hebben om een stembureau te vinden, dat die naar de stembureaus kunnen gaan. In de Zeeuwse bibliotheek in Middelburg was een speciaal stemhokje voor blinden en slechtzienden gemaakt. De stemmer krijgt de koptelefoon op en die krijgt via de stembox instructie. Precies wordt hij meegenomen hoe de stemmal werkt en op wie die kan stemmen. Hij kan alle lijsten doorgaan en alle namen worden dan opgenoemd. Je kan op de stemmal voelen in braille naar de nummers. In het stadskantoor van Goes was het vanmorgen al flink druk. Normaal zitten we in Goes rond de 52%, in ieder geval 2022. Dus ja, daar zijn we nu al redelijk naar op weg. En Goes is toch altijd wel een redelijke gemeente waar de percentages best wel landelijk gemiddeld zitten. Dus ik verwacht voor de gemeenteraad dat we wel boven de 50% uitkomen. In Wemeldingen is er deze keer niet 1 stembureau, maar zijn er 2. Wemeldingen is best een groot dorp. En we hebben geconstateerd dat 1 stembureau ervoor eigenlijk net te klein is. Net te weinig is. En dan moet je s'avonds heel veel stembiljetten gaan tellen. En toen dachten we, nou, dan is het ook voor de mensen bij het stembureau is het fijn als we het gaan splitsen. Nou, jongens, succes. Dank u wel. Tot de volgende keer. En dan de uitslagen. Zeeland breed bekeken valt op dat rechtse partijen het goed deden, lokale partijen vooral van elkaar zetels afsnoepten en dat linkse partijen het minder goed deden. En met een opkomst van 56% gingen er meer Zeeuwen naar de stembus dan 4 jaar geleden. En wat ook opviel, dat deze verkiezingen voelden als echte lokale verkiezingen, volgens politicoloog Peter Joossen. Nou, wat mij opvalt is dat dit echt hele lokale gemeenteraadsverkiezingen waren. Daar zijn ze natuurlijk ook voor bedoeld, die gemeenteraadsverkiezingen. Maar heel vaak werd het toch gezien als een soort rapportcijfer van het kabinet wat in Den Haag aan de gang was. Maar dit waren hele lokale verkiezingen. Daarom zijn die verschillen ook zo groot. Mensen hebben heel erg gekeken, wat speelt er in mijn gemeente en wie vertrouw ik mijn stem toe. GroenLinks-PVDA verloor bij de verkiezingen in totaal 9 zetels in Zeeland, maar blijven in Middelburg bijvoorbeeld nog wel de grootste. De SP halveert en D66 heeft niet kunnen profiteren van het zogenoemde Rob Jetten-effect. In zetelaantal blijven ze dan wel gelijk, maar ze verdwijnen tegelijkertijd ook uit de gemeenteraad in Capelle en Borselen. En dan de lokale partijen. Die pakten in Zeeland veruit de meeste zetels. Maar daar is wel iets geks aan de hand. Je ziet een soort cannibalisme-effect. Ze eten elkaar eigenlijk op. Kijk naar Noord-Beveland, daar heb je Noord-Bevelands Belang. Nou, die tuimelen van 4 naar 1 zetel. En hoe komt dat? Er zijn 2 andere lokale partijen die ook uit die ruiven eten, zeg maar. En Groot Hontenisse Hulst Plus, de partij die je net zag, die is opgegeten door Bouwen van Onderop, want die wonnen. Jeetje mina! Maar een andere lokale partij, Top Gemeentebelangen in Terneuzen, is na jaren niet als grootste uit de bus gekomen. En dat is even wennen. 3 opeenvolgende verkiezingen stond lokale partij Top Gemeentebelang aan het roer in Terneuzen. Maar daar komt nu verandering in. Zij werden de grootste en Top leverde een zetel in. Met welk gevoel werd u wakker? Ik werd eigenlijk niet wakker, want ik heb gewoon niet geslapen. Dus wakker worden zat er eigenlijk niet bij. Dus aan de ene kant een stukje teleurstelling, hè, van toch een zetel kwijt. Aan de andere kant toch dat trotse gevoel wat we als team met elkaar hebben neergezet. Maar eerlijk is eerlijk, waar andere lokale partijen in Nederland feest vieren, moet zijn partij een stapje terug doen. Zeker toen ik de krant vanochtend opendeed, stond lokale partijen scoren goed. Ik wilde erachter zetten, ik kom maar behalve Terneuzen. Want de PVV pikt de winst weg van Top. Die partij stijgt van 3 naar 7 zetels. En de meningen op straat zijn daarover verdeeld. Willem, wat heeft u gestemd? PVV. En waarom eigenlijk? Waarom? Ja, met PVV ben ik het eens. Ik heb bewust gekozen om niet te stemmen, omdat er toch niet naar de bevolking geluisterd wordt. Ik was namelijk geschrokken om het grote aantal hier in Terneuzen wat op PVV heeft gestemd. Je moet zeggen waar het op staat, Nederland is vol.
De PVV neemt nu het voortouw in de coalitievorming en kan eigenlijk niet om top heen. Maar ze verschillen nogal van mening op een aantal dossiers. AZC-verhaal, de opvanglocatie, daar hebben we een spreidingswet, landelijke wetgeving. Campus Teneus natuurlijk, daar denken we heel verschillend over. Een stukje financiën denken we anders over woningbouw. Taalplan Binnenstad, stadhuisverbouwing. Ja, het zijn toch een aantal dossiers, niet de kleinste, waar de verschillen toch wel goed zichtbaar zijn. Dus in Terneuzen zullen de komende weken nog een paar goede gesprekken moeten worden gevoerd. En na de kiezer zijn nu de partijen aan zet die rond de tafel moeten om tot nieuwe coalities te komen. En dat is een taaie klus volgens verslaggever Marcel de Kranen. Kan in sommige gemeentes best moeilijk worden. Neem Vlissingen. De grootste partij is daar GroenLinks Partij van de Arbeid met slechts 4 zetels. Nou, dan komen er 5 3-pitters en 4 2-pitters. Nou, die moeten dan samen een meerderheid zien te vormen van 16 zetels. Nou, een hele puzzel gaat er maar aan staan. En tot zover de verkiezingen. Gaan we naar de rest van het nieuws deze week. Want er gebeurde tenslotte meer dan dit. Laagvliegende helikopters, veel politie op de been en ook de Fiat werd gezien. Urenlang was Zeeland zondag het toneel van een grote politieactie. Maandag werd bekend waarom. Het bleek te gaan om een zogenoemde drop-off van drugs voor de kust, vertelt verslaggever Niels Schuurbiers. Het Openbaar Ministerie heeft laten weten dat hier gisteren voor de kust van Neeltje Jans een aantal drugssmokkelaars op heterdaad zijn betrapt toen zij bezig waren met een zogenoemde drop-off. Dat is een manier van smokkel waarbij pakketten drugs van grote zeeschepen worden gegooid die dan vervolgens met kleinere, snellere boten aan land worden gebracht. En hoeveel drugs er zijn onderschept is niet bekendgemaakt, maar het zou gaan om honderden kilo's cocaïne. De 5 verdachten van 34 tot 61 jaar oud komen uit Flevoland en Noord-Holland en zitten allemaal nog vast. De bewoners aan de Westkade in Sas van Gent zijn de auto's en vrachtwagens die langs razen helemaal zat. De huizen trillen en op zebrapaden is het onveilig, klagen ze. En dat klagen doen ze al jaren, maar er verandert niets. Daarom ondernemen ze nu zelf actie. Bewoners hier in Sas van Gent zijn het eigenlijk al jaren spuugzat. Want hier op de Westkade wordt veel te hard gereden. 50 is nu toegestaan, maar de bewoners willen graag 30 km per uur. Ze zijn nu een online petitie gestart. Denk aan ons, 30 km per uur. En ze hopen dat er wat verandert. Ik ben de petitie begonnen om aandacht te vragen voor de Westkade, voor het verkeer. Daar hebben we best wel last van. En de onveilige situaties rondom de zebrapaden. Eigenlijk met angst en beven. Ik steek hier 6 keer op een dag over. En er zijn meer auto's die doorrijden dan stoppen. En het gebeurt wel eens dat aan de ene kant de auto stopt en dan denk je kan over. En dan aan de andere kant reizen door. Dus dan sta je nog halverwege te klungelen. Dus het is eigenlijk vreselijk. Voor Nathalie en haar hulphond is het nu elke dag een gevaarlijke tocht naar het uitlaatveldje voor de hond. Ze is dan ook erg blij met de protestactie. De 30 km per uur bordjes zijn misschien dan wel illegaal opgehangen. Toch helpt het al een beetje, merkt ze. Want ik heb nu al gezien met de actie met die borden, dan zie je al dat mensen al iets zachter rijden. En dan zien ze je toch al aankomen. Dus het scheelt wel al wat. Maar de overlast van het harde rijden zit hem niet alleen in onveiligheid bij de zebrapaden. Maar ook wordt de weg door de zware vrachtwagens volledig aan gort gereden. Daardoor ontstaan er weer kuiltjes in het wegdek. En dat merken ze goed in de huizen langs de Westkade. Het lawaai, 's ochtends, om 4:30, 5 begint het verkeer al op te starten. En dan is het best lawaaiig, vooral als je voor aan straat slaapt. En het trillen. Ja, je voelt gewoon het huis trillen als er echt een hele zware vrachtwagen door de straat rijdt. Het probleem van de Westkade is al jaren bekend bij de gemeente Terneuzen. Toch nemen ze amper maatregelen. Ze beweren dat het niet mogelijk is. Raadslid Johan Hessing denkt er anders over. Als ik kijk bijvoorbeeld in Axel, waar ik zelf woonachtig ben, daar was ook een 50 kilometer weg. En daar is ook stukken zijn 30 kilometer geworden. En dat is een hele verbetering. Maar waarom de gemeente Terneuzen hier in Sas van Gent geen maatregelen wil nemen, is volstrekt onduidelijk. Zelfs toen er 4 jaar geleden een hoorcommissie was, na veel aandringen door bewoners, veegde de gemeente uiteindelijk alles van tafel. Kijken van jongens, wat gaan we hier aan doen? Want we kunnen natuurlijk wel zeggen van ja, het is niet mogelijk. Kijk, de Wegenverkeerswet geeft allerlei mogelijkheden om uitzonderingen te maken. En daar moeten we gewoon gebruik van maken. Nathalie hoopt dat er snel een 30 km per uur zone wordt ingesteld, want dit gaat volgens haar echt een keer fout. Ik heb zelfs al een keer gehad, dan stond ik hier te wachten. Er stopte er een auto.
Je denkt, oké, ik kan oversteken en de auto erachter denkt ook, ga inhalen. Nou, dan heb je nog bijna prijs. Dus ik had altijd gezegd van, nou, als er ergens een punt is waar ik mogelijk de fout in ga of aangereden word, dan is het hier. Stel je voor, je wil 's ochtends de auto pakken en merkt dat er is ingebroken. Het gebeurde de afgelopen maanden bij tientallen auto's in Oost-Soeburg. Het dorp kampt met een forse toename van auto-inbraken. De teller staat inmiddels op 54 auto-inbraken of pogingen daartoe. En dat is ruim 20 keer meer dan in dezelfde periode vorig jaar. Nou, ongeveer een jaar geleden is er ook een inbraakgolf geweest. En daarna is het een poosje rustig geweest, waren er geen inbraken meer. Maar de laatste weken is het weer raak met de inbraken. Baart het jullie ook zorgen bij de dorpsraad? Ja, uiteraard. Auto-inbraken zijn natuurlijk sowieso vervelend. En het doet af aan het gevoel van veiligheid in het dorp. Dus het is zeker geen goede ontwikkeling. De dorpsraad van Soeburg doet zijn best om de problemen in het dorp aan te pakken. Ze vragen mensen om een buurtapp aan te maken. Maar wees ook voorzichtig, want het kan ook zo zijn dat de daders ook in sommige van die buurtapps zitten. En dus op de hoogte blijven van wat er gezien wordt. De politie surveilleert nu vaker in de buurt. En dat leidde tot de aanhouding van een 43-jarige Vlissinger. Het wordt nog onderzocht of hij degene is die verantwoordelijk is voor al de inbraken. Het extra surveilleren gaat daarom nog door. In de tussentijd kunnen inwoners het de dieven zo moeilijk mogelijk maken. Doe je auto 's nachts op slot, haal waardevolle spullen uit de auto. En mocht er een inbraak in je auto gepleegd zijn, doe dan zeker aangifte zodat dit geregistreerd wordt bij de politie. En daarnaast brengen we het natuurlijk ook onder de aandacht bij de wijkagent, bij de buurtpreventie en bij handhaving. En dan de Zeeuwse Reinigingsdienst. Die doet een proef waarbij foto's gemaakt worden van afval dat niet thuis hoort tussen het GFT-afval. Aan de hand van die foto's en een chip op de afvalbak kan in de toekomst de dader worden achterhaald. Als de proef slaagt, worden er later ook foto's gemaakt bij de andere afvalstromen. Op het eerste oog lijkt het alsof het GFT-afval gewoon wordt opgehaald. Maar in de vuilniswagen bekijkt de chauffeur per bak of deze het juiste afval bevat. Als dat niet klopt, maakt hij een foto daarvan en die wordt automatisch doorgestuurd. De foto's komen binnen bij ons op de computer. Dan kunnen we zien op welke locatie die foto is gemaakt. Op het rechterplaatje is de afbeelding te zien die de chauffeur heeft genomen met het verkeerde afval. We zijn ook aan het kijken of deze foto's niet meer door de chauffeur zelf gemaakt worden, maar door een AI-camera, dat hij de stoorstoffen zelf herkent. Zodat we de foto's eigenlijk allemaal geautomatiseerd binnen gaan krijgen. Met de proef testen we of het juiste afval in de juiste containers terechtkomt. De chauffeur kan dat zien op het moment dat de container gelegd wordt in de vuilnisauto. Mocht daar iets niet goed in zitten, dan kan hij nu op de knop drukken en maakt hij een foto. En kunnen we die fotobeelden vastleggen. En we weten wie zijn container we vast hebben. Dus we weten dan precies te herleiden welk afval van welke inwoner komt. Maar er zijn nog geen consequenties aan verbonden. Nee, tot nu toe is het nog een test om te kijken hoe het systeem werkt. Of dat goed gaat, of we het goed kunnen detecteren. De chauffeur moet nu nog handmatig dat vastleggen ook. En de toekomst wordt dat het volledig geautomatiseerd gaat. Dus dat de camera zelf herkent welk soort afval er in de trog ligt. En dat hij zelf geautomatiseerd die foto's maakt. De ZRD heeft bewust gekozen om de proef met GFT-afval te doen. GFT-afval is natuurlijk makkelijk te detecteren. Het groene afval is allemaal groen of etensresten, smurrie. En plastics en dergelijke zijn heel duidelijk zichtbaar. Dus je ziet het dan op de camerabeelden heel makkelijk terug. Marinussen heeft goede hoop op een geslaagde cameraproef met het GFT-afval. En we hopen dat ook op meerdere afvalstromen te kunnen doen. Dus niet alleen op GFT, maar ook op PMD en oud papier en restafval eventueel. Zodat we weten dat mensen het juiste afval in de juiste container aanbieden. Want uiteindelijk wil de ZRD dat al het afval dat ze huis aan huis ophalen, GFT, restafval en PMD-afval, zo schoon mogelijk is en dus vooraf met een camera gecontroleerd gaat worden. Nou, als we dit gaan doorvoeren, dan zal, als het aan mij ligt, eerst de afvalcoach naar de adressen toe gaan waar het verkeerd gaat. Om te vragen of mensen hulp nodig hebben, om te kijken of we ze kunnen stimuleren het op de juiste manier te doen. En het is vervolgens aan de gemeentes, als dat niet blijkt te werken, of ze ook handhaving willen inzetten. De proef is vorig jaar maart gestart en wordt gehouden in Rijmerswaal. Dat doen we omdat we daar tags op de containers hebben zitten, op de GFT-bakken. Dus we kunnen het daar testen. En we hadden daar ook op een paar plekken wel wat uitdagingen. Waarbij de restafval in de GFT-emmer zat. Dus nou kunnen we dit mooi combineren om te kijken of het allemaal werkt. De proef loopt nog tot eind van dit jaar. Jan-Paul van Hekken zit opnieuw bij de selectie van het Nederlands elftal. De voetballer uit Arnhem-Muiden speelt met Oranje 2 oefenwedstrijden in voorbereiding op het WK voetbal deze zomer. Nederland speelt volgende week vrijdag tegen Noorwegen en de dinsdag erop tegen Ecuador. Tot zover dus voor nu. Een hele fijne avond. Graag tot morgen.